Hallo allemaal, wat fijn dat je weer kijkt. Vandaag gaan we deze beker maken. We gaan deze thermosbeker beplakken met permanent vinyl. Ik heb deze beker gewoon bij de Action gekocht. En daar heb ik dit op beplakt. Heel erg fijn dat je kijkt. Als je de video's leuk vindt, klik dan even op like. En het zou leuk zijn als je even op abonneren klikt voor mij. Dankjewel. En we gaan vandaag weer aan de slag om deze prachtige Flower of Life op deze beker te beplakken. Daar heb je voor nodig de beker, het pennetje om het eruit te halen, de schraper, natuurlijk een Cricut-machine. Ik ga gebruiken goud, smart vinyl, permanent, transfer tape en wat ik ook ga gebruiken is klei en een lichtpad. Om het te maken ga je vervolgens op je device naar de Cricut Design app. En ik heb mijn project al opgeslagen, die heb ik al van tevoren gemaakt. En let erop dat de maat, je zag hem al, 11,3 pakt hij. Maar als je hem groter doet, dan is het vaak niet compatible met de Joy, dan is het te groot. Bij andere Cricuts kan dat wel. Vervolgens klik je op maak het. Verder gaan en ga je verbinden met de Joy. Je kiest voor Smart Vinyl Permanent en je gaat het gereedschap laden. Er zit al een mat onder, dus we kunnen hem gewoon zo erin schuiven. Dan wordt de machine al gelijk gaan. Hey. Ja, daar gaat hij. Het wordt klaargezet. En dan kunnen we in de app op start gaan drukken. Je ziet ook dat hij heeft staan gereedschapmateriaal geladen standaardmes. En we gaan drukken op start, zodat hij gaat beginnen. Vervolgens klik je op leegmaken en dan ben je klaar en kun je in principe op voltooien drukken. Zoals je ziet is de Joy klaar en heeft hij hem uitgeworpen. Dan kun je heel goed zien dat het er helemaal uit is gekomen. Vervolgens pak je een schaar en kun je hier aan de achterkant heb je lijntjes. Dus als je goed kijkt tot waar die loopt, dan kan je ook zien, kijk, mijn werkje loopt tot daar. Dus dan ga ik over deze lijn knippen, zodat ik mijn vinyl weer recht af kan knippen. Zo. Dit is de bovenkant en dat was de kant die ik net heb afgeknipt. En nu gaan we alles losmaken en eruit halen. Ik heb daarvoor mijn lichtpad neergelegd en ik ga kijken of ik het jullie kan laten zien. Maar als ik inzoom, dan kan ik, nu zie ik aardig de lijntjes. Terwijl als ik het lichtpad weghaal en het neerleg, dan is het wat lastiger te zien. Ja, hier op de foto zie je het wel, maar op het lichtpad kan je het in elk geval beter zien wat je dan weg moet halen. Daarvoor is het handig om een lichtpad te gebruiken. Alles weghalen doen we hiermee. En dat ga ik nu even doen.
Zo. Helemaal rond eruit. En dan heb je transfer tape nodig. Want met de transfer tape kan je dat zo erop doen. Ik ga het eventjes op maat knippen. Zo, ik heb het transfer tape op maat gemaakt. In dit geval Bouklon, want ik heb ik heb geen transfer tape in huis. Dus ik ga proberen of het hiermee lukt. We halen het in elk geval eraf. En zorgen dat het op deze plaat komt. Want hiermee ga je zeg maar je plaatje over doen op het product waar je het graag op wil hebben. Zo. We gaan even zorgen dat het goed vast zit. Dat is het belangrijkste. En als het goed is, als ik deze er nu afhaal, moet die op mijn plaat transfer tape blijven zitten. Nou, gelukkig heb ik 1 geheel. En zie je dat het vrij goed gaat. Nu plakt dit dus en kunnen we het op de beker gaan plaatsen. Zo, ik heb het lichtbad even weggehaald en om te zorgen dat de thermos kan blijven liggen of beker, het is maar net wat je gebruikt, gebruik ik even wat klei. En daar leg ik de beker in. Kijk, dan ligt die stevig en rolt hij niet weg. Dan hebben we natuurlijk deze nodig. En gaan we even deze dus op de beker plakken. Ik zorg ervoor dat het recht is, zodat het netjes zit zoals ik het wil hebben. En dan ga je vanuit het midden rustig met deze eroverheen om te zorgen dat die vast gaat zitten. Zo, en voordat ik hem er echt af ga halen, ga ik echt even zorgen dat ik overal goed heb gedrukt. Dat het overal goed vast zit. Dan ga ik er dus een paar keer overheen. Dan voel ik het ook nog even met mijn handen na. Dan gaan we de beker nog even goed checken of het echt overal vast zit. Dit kan je natuurlijk ook gewoon op een beker inderdaad doen. Dit is natuurlijk een thermoskan. En nu ga ik proberen om het Bouklon er weer van af te halen. En dan natuurlijk hopen dat het blijft zitten waar jij het wil hebben. Zo. Ik zie hier en daar nog wat luchtbubbeltjes zitten. Nou, die wrijf ik er nog even uit. Met dit dingetje. En zo heb ik dan mijn prachtige beker met mijn mooie Flower of Life. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.